ben ik wel aardig klantvriendelijk. En ja, de meesten die ben je Fries, dus alles ken ik in het Fries. Omdat ik een grote Friese klanten had, dan ja, vielen hun ook meer op hun gemak dat ze Fries in hun begint te praten. Ik denk dat het onomwust in het bedrijf dat het heel belangrijk is om zo'n Friese certificaat te hebben, vooral in Friese bedrijven. Van het zonnebrandspul. Onder de zonnebank eigenlijk. Heb je dat nog? Even zien, hè? Hoi. Ja, gewoon voor de vriendelijkheid. Het is gewoon belangrijk om Fries te praten. Het zijn Friese mensen. Zo vielen hun en ik meer op hun gemak.